Een hele goede middag allemaal en wat fijn dat u kijkt naar deze grote en toch ook kleine opening van het Food Forum. Want u ziet, we zijn al in het Food Forum aanwezig, maar we staan ook nog in de steigers. Maar dat was voor ons geen reden om dit niet door te laten gaan. Dus dit is de grote, grote opening van Food Forum. Vandaag gaan we eens even kijken waarom dit pand hier is gebouwd op het Floriade-terrein. Wat valt hier straks allemaal te beleven en vooral ook, wat kunt u hier dadelijk beleven? Mijn naam is Lotte Sluiter, ik ben uw presentator voor vandaag. En dat doe ik niet alleen, ik ben een heel goed gezelschap. Naast mij zit hier Jan-Nico Appelman, gedeputeerde. En wat u misschien niet over hem wist, is dat hij ook akkerbouwer is. En voor vandaag mijn medepresentator. Dat klopt, Lotte. Ja. Nou, we gaan er een hele mooie middag van maken met een leuk inhoudelijk programma. Daar zie ik heel erg naar uit. Fijn. Ja, want we hebben een fantastisch panel aan sprekers hier. We hebben architecten aanwezig. We hebben ook aan het einde van het programma Lennon Munnekus over de Flevo Campus. Maar nog veel belangrijker, u bent hier, onze kijker. En we hebben een chat. Dus waarschijnlijk heeft u vragen over wat u hier misschien kunt beleven of wat u graag wil dat wij hier bespreken vanmiddag. Gebruik die chat. En om eens even te testen hoe die werkt, zou ik u willen vragen om daar naartoe te gaan. Daarvoor moet u even uw scherm klein maken. En dan ziet u aan de rechterzijde het chatvenster. En kunt u ons laten weten van wat voor organisatie u bent? Dan weten we een beetje wie er zo allemaal meekijkt. Dus u maakt het scherm klein. U gaat naar de rechterzijde, daar kunt u uw naam intoetsen. En dan gaan we zo meteen zien wat voor mensen hier allemaal meekijken met ons vandaag. Goed, dit is ook de plek waar u dus al uw vragen kunt stellen. Die komen hier binnen bij mij en dan nemen we ze mee in ons gesprek. Dan gaan we over naar onze eerste gast. En dat is niet de minste. We hebben hier aan tafel bij ons de commissaris van de Koning voor deze officiële opening, Leen Verbeek. Hartelijk welkom. Dankjewel. Fijn dat u hier bent. Ja, wat was zo uw eerste indruk toen u hier over de drempel heen stapte? Nou, ik ben hier tussentijds natuurlijk wel vaker komen kijken. Maar u mag aannemen dat we hier met een enorme trots zitten. We hebben hier jaren naartoe gewerkt om dit mogelijk te maken. Het is echt de Flevolandse inzending op de Wereldexpo Floriade. En in dit Food Forum, zoals we dit gebouw zijn gaan noemen, gaat een spectaculair programma ontwikkeld worden. Waar we met z'n allen zo trots op zijn. En dit is het moment om dat te markeren. We gaan nu open, we gaan echt draaien met een programma. Dus hier zit een hele trotse commissaris van de Koning. Ja, we gaan nu open. Dus dit is het denkbeeldige lintje. Ja, het online denkbeeldige lintje dat we knippen. Goed. En waarom is het zo belangrijk voor de provincie Flevoland dat dit Food Forum hier is? Nou ja, de Floriade gaat natuurlijk ook over voedselproductie. De hele agrarische sector laat hier de beste kant van zijn kunnen zien. We overschrijden de grenzen van de innovatieve mogelijkheden. We gaan naar de toekomst kijken. En Flevoland pretendeert op dat terrein een belangrijke provincie te zijn. Dus het moet ook echt een showcase worden. Waarin mensen met verbazing kijken wat er allemaal niet allemaal mogelijk is. Maar ook wat er allemaal aan zit te komen. En zo'n thema als Growing Green Cities. Hoe breng je de voedselproductie dicht bij de consument? Dat is ons op het lijf geschreven. Wij zijn enorm ambitieus op dat programma. We denken ook veel te kunnen bereiken in de komende jaren. Er zijn nog heel veel mogelijkheden om dingen die nu nog niet zo goed gaan, in de toekomst wel goed geregeld te krijgen. En als je met die pretentie meedoet in de wereld, dan moet je ook een paviljoen op de Wereldexpo Floriade hebben. En van al die belangrijke zaken die de provincie graag wil realiseren in deze voedseltoekomst, zou je daar eens eentje uit kunnen plukken waarvan u zegt, daar willen wij als provincie ons echt voor gaan inzetten? Nou, er zijn een paar thema's die voor de hand liggen. Dus de circulaire vraagstukken. Hoe zorg je dat de productie zodanig georganiseerd is dat de milieuvervuilingskant aan de kant gaat. Dat we veel slimmer worden met alle nieuwe technologieën die beschikbaar zijn. Om dat goed te doen. Dat de kwaliteit van de voedselproductie ook nog steeds verder omhoog gebracht wordt. Dat de hele logistieke kant van de voedseltransport, van de productie naar de consument, veel intelligenter wordt georganiseerd. Dat zijn allemaal kwesties die op de agenda staan, waarvan wij denken dat we met z'n allen, en dan denk ik eigenlijk ook Nederland, Europees of misschien wel wereldwijd, dat er nog heel veel te winnen is. Ja, ja, precies. Jan-Nico, jij bent toch ook een van de breinen achter dit Food Forum, mag ik wel zeggen. Wat gaat hier straks allemaal gebeuren? Wat kunnen mensen verwachten van het Food Forum? Eigenlijk wat de commissaris al heel mooi uiteenzette, willen we de slag naar de consument ook maken, naar de stedelijke voedselvoorziening. Daar hebben we hier een kennisomgeving voor gecreëerd. Food Forum wil ook echt als een kennishub gaan fungeren. Samen met onze kennispartners, de Eres Hogeschool, de Wageningen Universiteit, heel veel bedrijven uit ons netwerk en de studenten natuurlijk. En eigenlijk willen we hier met elkaar het voedselsysteem van de toekomst gaan onderzoeken. En hoe de stad en die voedselproducent zich tot elkaar verhouden.
Nou, en daar willen we hier een kennisomgeving voor creëren die ook ver na de Floriade een uniek vestigingsklimaat voor allerlei bedrijven, instellingen en mensen die daaraan willen werken naar Flevoland haalt. Ja, dus dit foodforum is een soort accelerator. Ja, ik zeg altijd, we hebben een hele rijke traditie als het gaat over landbouw en voedsel. En we willen verder opschuiven in die keten naar ook de consument en zeg maar de stedelijke voedselvoorziening. En wat daar in Flevoland ook voor nodig is. En wat Flevoland daarin kan betekenen voor de wereld. Mm-hmm. Goed, nou, we zitten in een heel bijzonder pand. Onze kijker weet nog niet hoe het er van buiten verder uitziet. Dus laten we eerst even kijken naar een filmpje van de bouw. En dan kunnen we daarna nog even doorpraten over het pand. Komt-ie. Ja, er is gekozen voor een heel bijzonder ontwerp, mag ik wel zeggen. Veel glas beneden, veel hout boven. We zagen zwart boven aan de buitenkant van de gevel. Waarom is gekozen voor dit ontwerp? Wat laat het zien? Ja, de architect heeft eigenlijk op een hele mooie manier Flevoland verbeeld in zijn ontwerp. Hè. Dus we zitten hier te kijken naar de onderkant van een stuk Flevolandse bodem. En de transparantie van het glas, dat is natuurlijk de verbeelding van het water. En eigenlijk Flevoland, land uit water met die vruchtbare bodem, dat wordt eigenlijk in het hele pand ook als verbeelding doorgezet. Het zit ook helemaal in het ontwerp. Het is ontwerpen op basis van natuurlijke materialen. Niet alleen circulair, maar echt nature-based. Dus building with nature, dat zit natuurlijk in de Flevolandse traditie. Kijk maar naar de Markerwadden. Nou, dat hebben we eigenlijk in dit pand, in de ontwerpprincipes van dit pand ook proberen mee te geven. En daar is de architect ontzettend mooi in geslaagd. Mm-hmm. Oké. En als u zo naar dit pand kijkt, wat hoopt u straks dat er hier te doen, te zien valt? Nou, het moet natuurlijk een ontmoetingsplaats worden, een inspiratieplek. En daar hebben we hier beneden voor, gaan we tijdens de Expo Floriade een expositie inrichten. Dan komen hier de grote bezoekersstromen. Boven zijn de ontvangstruimtes voor allerlei delegaties, officiële ontvangsten. En na de Floriade zal dit onderdeel gaan uitmaken van de Flevo Campus, hè, de kenniscampus op het gebied van stedelijke voedselvoorziening. Ja, misschien is het goed om dat nog even goed neer te zetten. Ja, nou, die Flevo Campus, dat is echt ons samenwerkingsverband met de Eres Hogeschool, met de Wageningen Universiteit en een groot aantal partners die hier vraagstukken rondom stedelijke voedselvoorziening gaan ontwikkelen, mm-hmm. gaan ontdekken. Samen met ondernemers, onderzoekers, studenten. Het is heel leuk als je hier naar buiten loopt, zie je The Village, hè, voor studentondernemers, voor start-ups. Nou, die krijgen een hele mooie omgeving om hun ideeën om te zetten in een ondernemingsplan. Mm-hmm. En dat is eigenlijk ook wat we hier willen bevorderen. Hè? Dus een ondernemerscultuur, een kenniscultuur,
op het gebied van stedelijke voedselvoorziening. Ja, dus als ik het goed begrijp, dit pand staat op het Floriade-terrein. Ja. Binnen dat Floriade-terrein hebben we die Flevo Campus. Ja. Daar zit ook nog een village in voor die startende ondernemers. Daar zit Eres Hogeschool in en wij. En die campus die blijft. Dat blijft, dat is eigenlijk doen we het daarvoor. Hè. De Floriade is de grote verzamelplek een half jaar lang voor de hele wereld om te komen kijken naar onze innovaties. Maar we willen natuurlijk dat we daar ook iets van laten achterlaten in de regio. Wat is dat? Nou, dat is deze kenniscampus waarin we een hele rijke vestigingsklimaat en cultuur willen ontwikkelen rondom die thema's van de Floriade. Mm-hmm. En dat blijft dus. Ja. Oké. Okay. En meneer Verbeek, wat hoopt u dat er straks hier allemaal in het pand gaat gebeuren? Wanneer is het voor u geslaagd? Nou, het woord hoop is bijna niet meer van toepassing. Want we weten dat het gaat gebeuren en we weten dat het gaat slagen. Daar zijn wij van overtuigd dat het gebeurt, gezien wat er allemaal al georganiseerd en afgesproken is. Ja. De krachtige ontwikkeling van Flevoland, want Flevoland ontwikkelt heel krachtig, die gaan we gebruiken in dit pand. He, dus die beweging die er al is, die animositeit, dat enthousiasme, dat vertaalt zich in een heel concreet programma van een groot aantal seminars, ontmoetingen van bedrijfsleven, die innovatieve uitwisseling van kennis. Het staat allemaal al op de agenda. Mm-hmm. Dus het is geen hoop meer dat het gebeurt. Het gaat gebeuren. En we hopen eigenlijk met dit pand, in die zin wil ik het woord hoop dan wel gebruiken, een boost te geven aan datgene wat al gebeurt. Ja. Het wordt heel interessant om over pakweg anderhalf jaar tegen elkaar te zeggen, hoe ver zijn we daarmee gekomen? Maar dat het gaat gebeuren is eigenlijk geen vraag meer. Ja, dus het gaat echt werken als versneller. Ja. En hoe gaat u zich daar nog persoonlijk voor inzetten? Nou, daar waar relevant gaan we natuurlijk meedoen aan die debatten. Daar waar relevant zal ik aanwezig zijn, zal de gedeputeerde aanwezig zijn. Ja. Gaan we zorgen dat de juiste netwerken hier ook zijn. Want heel veel mensen zullen ook afkomen op onze activiteiten omwille van de anderen die er zijn. Netwerk is natuurlijk een heel belangrijk aspect van dit soort werk. Mm-hmm. Daarom kijken we hoopvol naar het einde van de coronacrisis. We hebben er alle vertrouwen in dat dan ook mogelijk gemaakt wordt. Ja. En daar zullen we als provincie meer dan actief in participeren. Ja. Ja. Oké. Okay. En mogen we op u rekenen als stamgast hier dadelijk? Dat hoop ik wel, dat me dat mogelijk gemaakt wordt. We zullen zien als dat mogelijk is. En wat mij betreft, dat wil ik toch ook nog wel even genoemd hebben, dat is dat we op alle schaalniveaus denken. We hebben het nu vooral gehad over de Floriade zelf, wat er op het terrein gebeurt, wat er in Flevoland gebeurt. Maar we denken ook buiten de dijken, dus ook de internationale component is voor Flevoland ontzettend belangrijk. Een groot deel van de Flevolandse bevolking zijn economische vluchtelingen van de andere provincies. Die zijn hier naartoe gekomen omdat ze hier werk konden vinden. Ja. Wij kunnen makkelijk internationaal grootschalig denken. En het is voor ons heel belangrijk dat ook die netwerken hun plek vinden in dit pand. Ja, ja. Nou, hartstikke mooi. Goed, dank u wel, meneer Verbeek. Graag gedaan. En tot snel weer in het Food Forum. In het Food Forum wordt natuurlijk ook gegeten. En we hebben een fantastische chef-kok aangetrokken, mag ik wel zeggen. Dat is Sharon de Miranda. En ze staat op dit moment al lekker in de keuken te koken. Fijn dat je erbij bent, Sharon. Ja, wat dacht je eigenlijk toen je werd gebeld met de vraag, wil je onze chef-kok worden? Nou, het is wel een beetje anders gelopen dat ik gebeld werd en wil je onze chefkok worden. Maar ik moet onder andere Ellen heb ik ontmoet en toen liet ze me zien wat er ging gebeuren en hoe Food Forum eruit ging zien. En toen was ik echt wel gelijk verkocht en dacht ik, hier wil ik chefkok van worden. Ja. Dus dat was zeker een... Ja, want even voor de kijkers die Ellen nog niet kennen. Ze komt zo nog terug in de show. Zij is hoofdprogrammering en projectleider hier. Dus ze komt nog voorbij. Maar met veel enthousiasme geaccepteerd dus. Ja, zeker. Ja. Ja, ja. Hey, en wat sta je nu te maken? Ik ben onder andere lekker bezig met oesterzwammen. Die ben ik aan het bakken. Ik vind oesterzwammen echt een mooie vleesvervanger. En dan heb ik flatbread van Arabic bread heb ik hier. En dan ga ik een soort mooie kebab maken. Maar dan eigenlijk plantaardig. Heerlijk. Ja, ja, want we zeggen met Food Forum, wij denken hier aan het menu van de toekomst. Hoe komt dan terug in hoe je hier gaat koken? Nou, de menu van de toekomst, dat heb ik gedaan naar aanleiding van de guidelines van de Green Dish, het Eat Lancet principe. En dat betekent dat je zeg maar 80-20% aanhoudt. Dus 80% groente, fruit, zeg maar noten, pulvruchten, dat soort dingen. En dan 20% is er ruimte voor dierlijke eiwitten. En door deze mooie producten die ik heb gevonden in de provincie, weet ik zeker dat het een succes wordt. Ja. Oh, heerlijk. Hey, en wat ga je vandaag voor ons maken?
Ja, de gebakken oesterswammetjes lekker. Ja, heerlijk. Ja, met flatbread. En die gaan we proeven aan het einde. Die ga je zeker proeven. Maar we hebben ook samen met Polderzoom een heerlijke Madame Jeanette kaas gemaakt. En die ga ik ook voor jullie uitserveren met een uienkompot. Want Flevoland heeft natuurlijk de beste uien van Nederland, al zeg ik het zelf. Heerlijk. Ja. Goed, nou dankjewel. We komen straks nog even bij je terug en dan gaan we lekker proeven. Prima. Dankjewel. Goed, ja, inmiddels aangeschoven is Eline Strijkers. Welkom. Een van de architecten en ook verantwoordelijk voor het interieur hier om ons heen in het Food Forum. Wat een klus. Ja, dat kun je wel zeggen. Ja. Bloed, zweet en tranen en heel veel plezier. Ja, ja. Laten we het hebben over het zweet. Waar zit het zweet in? Nou, het zweet zit hem in een lang proces, een intensief proces. We hebben de kans gekregen om te innoveren en dat gaat nooit vanzelf. Met een opdrachtgever die ons de gelegenheid heeft gegeven om in de breedste zin van het woord, zou ik maar zeggen, dat proces vast te pakken om uiteindelijk tot een heel innovatief gebouw te komen. Dus het gebouw is het resultaat van een proces en er zijn niet veel opdrachtgevers die ruimte geven. Ja, dus dit was voor jullie eigenlijk een ongewone, ruime, vrije opdracht? Vrij ongewoon. En ik hoop dat we die meer in de toekomst krijgen, dit soort opgaves. En dit soort opdrachtgevers vooral. Ja, dus dit is voor jullie ook een soort showcase daarmee geworden? Ja. Denk ja. Ja, oké. Okay. Ja, misschien is het leuk om ons even mee te nemen door de binnenkant van het pand. Want we hebben helaas geen fysieke opening. Hij is online. En nou hebben jullie een animatie gemaakt. Die gaan we zo spelen. Zou jij daar overheen commentaar kunnen leveren? Ja. Zodat we een beetje weten wat we zien. Prima. Ja? Ja. Oké, okay. Gaan we daar naar kijken. Nou, dit gebouw vertelt eigenlijk op een heel bijzondere manier het verhaal van Flevoland. Door een dikke plak vruchtbare Flevolandse bodem op te tillen tot zeespiegelniveau. Daar staan we nu. Het is een showcase voor nature-based en circulair bouwen. De begaande grondverdieping is helemaal opgebouwd uit circulaire, transparant en reflectieve materialen en geeft daarmee eigenlijk het zeespiegelniveau aan. De verdieping is opgebouwd uit CLT, cross-laminated timber. En dat is een constructief materiaal wat niet behoeft te worden afgewerkt. Hiermee is het ook een showcase voor biobased bouwen. De vloer op de eerste verdieping is opgebouwd uit beton, gemengd met olifantengras. Dat zorgt voor een lichter beton en het beton is ook recyclebaar. Hier zie je ook dat de afwerking meteen het CLT is, eigenlijk het zichtwerk wanden. En dan komen we weer bij de open ruimte, bij de trap. Komen we bij de open ruimte. Hier komt het licht mooi het gebouw in. Kun je op een natuurlijke manier ventileren. En we gaan weer naar buiten. Ja, ja, het gaat natuurlijk razendsnel, zo'n filmpje. Ja, ja, er is zoveel meer over te vertellen. Ja, ja, heel mooi. Je hebt samen met je collega Dusan Doepel aan het ontwerp gewerkt. Ja. Zowel aan de buitenkant als aan de binnenkant, maar ook constructief. Ik denk dat niet heel veel architecten iedere dag, ieder jaar de kans krijgen om een gebouw op een wereldexpo te bouwen, of ontwerpen. Ja. Wat dacht je eigenlijk toen wij jou voor het eerst belden, jullie bureau, met deze vraagstelling? Ja, nou, jullie stelden ons de vraag om een gebouw te maken wat aansluiting zou maken op het thema van de Floriade, Growing Green Cities. En met daarin eigenlijk een aantal onderwerpen die verwerkt zouden worden in het gebouw, waaronder groen en voedsel en gezondheid en energie. En wij zijn eigenlijk met het bureau al vele jaren gewend om dat soort thema's te integreren in onze architectuur. En juist omdat het voor een expo was, zagen we een hele goede kans om dat op een hele verhalende, didactische manier te doen. Dus eigenlijk het tonen van hoe kun je nou dat soort thema's in de architectuur integreren, zonder dat het een sausje is, maar dat het echt het gebouw zelf het verhaal vertelt. Dat was voor ons ja, een hele mooie kans toen we deze opdracht kregen. Ik heb hele lovende kritieken in de vakpers gelezen over dit ontwerp. Mm-hmm. Kun je voor de leek op architectengebied, op architectuurgebied, nou eens in heel kort samenvatten wat er nou zo bijzonder is in architectuuropzicht? Ja, het is een gebouw wat een showcase is voor biobased circulair bouwen. En dat zit hem eigenlijk in alle lagen van het gebouw, van constructie tot aan losse inrichting. En wat ook mooi is, is dat je eigenlijk aan het gebouw leest wat de bedoeling is. Dus wat de oplossingen zijn op dit gebied. En daarmee is het
denk ik, exemplarisch. En hoop ik ook dat het een versnelling kan betekenen voor deze soort bouw. Dat is natuurlijk ook precies de bedoeling van de expo-gedachte. Ja. Dat je innovaties laat zien, toont aan de wereld, maar ook laat zien hoe ze toepasbaar zijn. Ja. Heb je het idee dat er met dit gebouw ook weer een stap naar voren is gezet als het gaat over biobased bouwen, nature-based buildings en circulair bouwen? Dat dat ook echt in termen van oplossingen ook iets gaat brengen? Ja, omdat we de kans hebben gekregen om echt op een heel experimentele manier de verschillende lagen in het gebouw te onderzoeken, hebben we het echt een stap verder gebracht. Ja. En dat vind ik eigenlijk ook het mooie van jullie ontwerp. En ik denk dat we daarmee ook wel een hele belangrijke reden hebben gehad om met jullie verder te gaan. Omdat Flevoland natuurlijk ook vernieuwend wil bouwen. Hè. We hebben een hele grote bouwopgave in Flevoland. Mm-hmm. We willen 100.000 woningen bouwen. En in dat programma willen we natuurlijk ook circulariteit en nature-based building een belangrijke plek geven. En daarom vind ik het ook ontzettend leuk dat dat in dit pand ook zo tot uitdrukking wordt gebracht. Ja. Nou, ik voel bijna een nieuwe opdracht aankomen voor 100.000 huizen. Ik weet niet hoeveel tijd je nog hebt te komen. Wij stropen onze mouwen op. Vooral inderdaad de woningvraag. Die zouden we heel graag op deze manier oplossen. Ja. En je zegt net dat je op alle niveaus eigenlijk in dit pand hebt mogen nadenken over dat circulaire bouwen. Zou je eens één ding uit kunnen plukken waarvan jij zegt dat is echt heel bijzonder aan dit gebouw? Nou, wat ik om verschillende redenen eigenlijk heel bijzonder vind, is de aardelaag. Dat we in staat zijn geweest om een natuurlijke aardelaag te maken die een representant is van de Flevolandse bodem. Dus het is niet fake, het is een echt heel mooi vernieuwende natuurlijke laag van kalk en leem en kool. En die hebben we samen met Terrafino, met Karel Giskens, doorontwikkeld tot een structuur die representatief is. En wat ik daar bijzonder aan vind is dat het ambacht weer heel erg terug is gekomen in de architectuur. Karel die heeft met vele kunstenaars gewerkt aan deze gevel. Van mock-up jaren geleden tot wat je eigenlijk nu ziet. En daarmee is het ook een heel mooi exemplarisch product bijna voor hoe bijvoorbeeld Joseph Beuys, de grote leermeester van Karel, dacht over circulair en inclusieve maakbaarheid. Hè? Dus met een team van niet-kunstenaars iets creëren. Dus het hele idee van sociaal inclusieve architectuur is vele jaren geleden daar bij Joseph Beuys ontstaan. En dat hebben we eigenlijk nu weer teruggebracht. En dat is ook iets wat heel belangrijk is in de architectuur, dat we dat sociaal inclusieve en dat ambachtelijke weer omarmen. Mm-hmm. Mooi. Daarnaast hebben we boven natuurlijk een wat meer dichte ruimte, of veel met hout gedaan. Er is een open trap, veel glas. Waarom hebben jullie gekozen voor die houtbewerking op de bovenkant? In elk geval wilden we heel graag laten zien wat de mogelijkheden met circulair bouwen in hout zou zijn. Eén, wat ik net toelichtte, met dat constructieve hout beperk je eigenlijk het aantal materialen, omdat het constructieve hout de afwerking al is. Ja, dus eigenlijk is het niet afgewerkt. Het is dus eigenlijk niet afgewerkt. Ja. En dat is er heel mooi aan. Dus daarmee beperk je het gebruik van een aantal materialen. Mm-hmm. Je zegt die vide die hebben we ingezet omdat we ook gerelateerd aan de energiehuishouding van het gebouw op een natuurlijke manier eigenlijk wilden voorzien van zonwering en van ventilatie. Dus dat gat is zo gemaakt dat we de deuren beneden openzetten, het daklicht open gaat wanneer het te warm wordt en de warme lucht van het gebouw uit kan gaan. Daarmee maak je een natuurlijke trek. Ja. En het gebouw, de aardelaag steekt ongeveer een meter uit. En daarmee hebben we een natuurlijke zonwering gecreëerd. Ja, te gek. Ja. Mm-hmm. En de buitenkant is ook helemaal zwart. Je ziet het ook misschien wel achter ons hier op de inpak. Is er nog een reden dat donker is, naast dat het natuurlijk de grond symboliseert? Ja. Heeft die donkere kleur een functie? Ja, we hebben natuurlijk onderzocht hoe ziet nou eigenlijk het bodemprofiel van Flevoland eruit. Dat was leuk om te vertellen, Lotte. We zijn nog met een heel team, met het hele bouwteam in Wageningen geweest bij het Bodemmuseum. Ja. En hebben we allemaal bodemprofielen bekeken. En hebben we het bodemprofiel uitgezocht wat het meest bij Flevoland past. Dat hebben we als voorbeeld genomen voor de buitenkant van dit pand. Ja, kijk. Dus en daarbij zijn dus en ik hier op locatie echt gaan graven. Gewoon diep graven om te zien wat nou eigenlijk de aarde kleur was en de samenstelling. En wat je ziet is ook in deze gevel dat daar nog heel veel schelpen te zien zijn. Hè, dat is natuurlijk de zeebodem en die is vertaald ook hier in de gevel.
Ja, te gek. Ja. Mooi. Zijn er verder nog kersen op de taart waarvan je zegt dat moeten we echt even vertellen nu aan onze kijkers? Ja, dat is een groot verhaal. Ik denk iedereen, kijk, we zijn straks 3 dagen in de week open. We staan in september de hele week open. Dan kan iedereen hier gewoon een hapje komen eten of een kopje koffie drinken. Dus iedereen is uitgenodigd om het zelf te ontdekken. Ja. Okay. Goed. Nou, Eline, hartstikke bedankt. Graag gedaan. Fijn dat je hier bent. Blijf nog even zitten, want we gaan ook nog even verder praten met Jorrit Oversteeg van Structon Worksphere. Hij is projectleider geweest. Daar heb jij nauw mee samengewerkt. Jorrit, ben je daar? Ja. Yes. Goedemiddag. Goedemiddag. Fijn dat je erbij bent, toch zo op afstand. Verantwoordelijk voor de bouw van dit pand lijkt me geen sinecure. Wat heeft het voor jou betekend om dit pand te bouwen? Ja, kijk, het is uiteraard een heel bijzonder gebouw. En daar zullen we niet snel een tweede in deze variant van maken. En dat brengt ook met zich mee dat ons team natuurlijk ook heel veel geleerd heeft van van de realisatie van dit pand. Allemaal biobased materialen, biobased isolatie, een eerste verdiepingsvloer die voor het eerst gemaakt wordt op deze manier. Ja, dat brengt allemaal uitdagingen met zich mee. En dan hebben we het nog niet over de gevel gehad die zo bijzonder in elkaar zit. Ja, dat maakt het gewoon bijzonder. Ja, een niet alledaagse klus dus? Nee, verre van. Dit is een bijzondere klus. Waar inderdaad, zoals Eline ook al zei, alles wat je neerzet is bijna meteen zichtwerk. Dus je moet heel voorzichtig met je materialen omgaan om te zorgen dat het niet beschadigt en dat je gewoon een goed resultaat neerzet. Ja. Hey, en is dit voor jullie organisatie nou ook een voorbeeld om aan het werk te gaan in de toekomst? Nou ja, dit is wel wat we willen, wat we vaker willen doen. We hebben natuurlijk al eerder een circulair pand neergezet in Utrecht. Dit is een vervolgstap met ook nog nature-based specifiek erin benoemd. Dus ja, dit is wel de kant waarvan wij geloven dat het bouwen opgaat. Ja, hey, en voor jullie, kun je er eens een dingetje uitpikken? Wat was nou echt de grote uitdaging in dit pand voor jullie om te bouwen? Nou ja, de grootste uitdaging is gewoon de gevel. Dit is een hele bijzondere gevel. Hij zit klimaattechnisch zit hij bijzonder in elkaar, of bouwfysisch moet ik eigenlijk zeggen, met de afwatering, de ventilatie. Het is een dampopen gevel. Een dampopen gevel, dat houdt in dat de dampen van binnen vrij naar buiten kunnen. Dus wij als mensen scheiden vocht en dan kan dat naar buiten. Dat is goed voor je binnenklimaat, om het zo maar te zeggen. Dus het is echt op alle facetten is er eigenlijk naar gekeken en om het beste resultaat neer te zetten. En die gevel is daar het meest uitdagende geweest. Ja, en is dit wat jou betreft nou ook een voorbeeld voor de toekomst? Voor hoe je veel meer en veel beter zou kunnen bouwen met bijvoorbeeld zo'n ademende gevel? Ja. Nou ja, kijk, uiteraard, dit is zeker een voorbeeld voor de toekomst, hoe het zou moeten. Het gebouw zit helemaal in elkaar geschroefd in elkaar. Je kunt alles weer uit elkaar schroeven en hergebruiken, tot en met de beton aan toe. Dus dit is zeker de toekomst, hoe het zou moeten met bouwen. En ik ben ook heilig overtuigd van het CLT bouwen en het bouwen met hout. De bouwsnelheden die je daarmee kan halen, die zijn vele malen hoger dan traditioneel bouwen. Ja, precies. En betekent dat dan ook dat als jullie straks een nieuwe opdrachtgever krijgen, dat jullie zeggen, nou, wij kunnen jullie wel iets adviseren? Nemen jullie daar dan ook het voortouw in? Nou ja, kijk, we hebben ook met het Food Forum hebben wij ook al in het voortraject mee geadviseerd. En hebben we samen met de architect mee geadviseerd over het ontwerp. En zijn we tot dit ontwerp gekomen. Zoals Eline ook al zei, met de nodige uitdagingen en het nodige proces wat daarbij hoort. En dat hoort ook zo, dat is de gebruikelijke weg. En ik denk dat ook voor de toekomst zullen wij dat ook blijven doen richting andere opdrachtgevers, uiteraard. Ja. Ja, dus eigenlijk dat jullie meer mee gaan ontwerpen en dat ontwerpers of architecten misschien ook weer eerder aansluiten bij bouwpartijen. Dat gewoon meer een innige relatie wordt, mag ik wel zeggen. Nou ja, ik denk dat wij met Eline samen. Kijk, Eline heeft haar toevoegingen vanuit de architect toegevoegd, wij vanuit het bouwperspectief. En ik denk dat we daarmee tot uiteindelijk de finesses in het ontwerp zijn gekomen.
Ja. En wat is dan bijvoorbeeld vanuit Structon een inbreng geweest waarvan jullie dachten, dit willen wij wel eens een keer proberen of dit zouden wij willen testen? Nou ja, kijk, de eerste verdiepingsvloer, die hebben we uiteindelijk, daar hebben we best wel lang over zitten stekkelen. Wat voor verdiepingsvloer maken we er nou in? En wat, je zit natuurlijk met allemaal uitdagingen, budgettaire uitdagingen, maar ook duurzaamheid. Je zit met een beperkt palet aan materialen waarbinnen je kunt zoeken, om het zo maar te zeggen. Ja, en dan uiteindelijk hebben we daar een aantal voorstellen ook in gedaan. Nou ja, dan vind ik het wel mooi dat, dan toch, dat we samen tot een oplossing zijn gekomen op die manier voor deze vloer. Ja. Ja, hartstikke mooi. Goed, ja, Jorrit, dankjewel. Fijn dat je zo bij ons aanwezig kon zijn. Ja, nou, het is net al een paar keer gevallen, de Floriade. De vraag is natuurlijk ook, ja, wat is er nou precies op die Floriade allemaal te beleven? Wat staat er allemaal te gebeuren? Daarvoor hebben we weer een filmpje, dus daar gaan we nu even naar kijken. Eens in de 10 jaar komt de wereld bijeen om samen te proeven, te ruiken, te voelen en te genieten van groen. Want dan openen de poorten van de Wereldtuinbouwtentoonstelling. Eens in de 10 jaar ervaren we hoe groen ons gezonder maakt. Gelukkiger, energieker, hoe het onze steden geweldig maakt. Dat groen de toekomst heeft. Eens in de 10 jaar heb je de kans om het mee te maken. Floriade Expo 2022. En inmiddels aangeschoven bij mij hier aan tafel, allereerst Ellen Tijkotte, projectleider van dit pand. Al ontzettend lang bezig met alles wat hier aan de gang is. Af en toe zie ik er met een veger voorbij komen en dan weer voert ze grote gesprekken. Hartelijk welkom, fijn dat je er bent. Naast haar Marco Smit van Horizon, bezig met een B2B-programma. Daar gaan we zo meteen meer over horen. Maar ook via de Zoom Hans Bakker, hartelijk welkom van Floriade BV. Fijn dat u er zo bij kon zijn. Goedemiddag. Ja, Hans, hartelijk welkom. Hans, je bent sinds een aantal weken het nieuwe boegbeeld van de Floriade. Ik zou het heel leuk vinden als je aan onze kijkers ook even een kort bestek zou kunnen schetsen hoe de Floriade in de voorbereiding er nu voor staat. En misschien ook wel een beetje een sneak preview van wat de bezoekers straks te zien krijgen. Ja, nou, maar dat wil ik graag doen, maar niet nadat ik eerst de provincie van harte gefeliciteerd heb met deze opening vandaag van de preview van het Food Forum. Het is het eerste gebouw wat open gaat, dus er is alle reden om feest te vieren vandaag. Het is jammer dat het op zo'n online manier moet, maar ik heb gisteren even het genoegen gehad om in het gebouw rond te lopen. En het is echt fantastisch. En wat er verteld wordt net over alle aspecten die daar te zien zijn, dat is meer dan waar. Ja, de Floriade is in volle voorbereiding. We hebben nog iets minder dan een jaar om alles voor elkaar te krijgen. Er is een enorm leger van mensen bezig om op al die onderdelen, zeg maar, de voorbereidingen te treffen. Dat gebeurt natuurlijk niet alleen op het Floriade-terrein, maar dat gebeurt eigenlijk in de hele wereld. Want we moeten niet vergeten dat er meer dan 40 paviljoens van landen komen. En dus overal in de wereld is men bezig die voorbereidingen te treffen. En ik kan niet anders zeggen dat dat met heel veel enthousiasme en energie gebeurt. En dat we wat dat betreft ook prima op schema zitten. Ja, wat de Floriade zelf betreft, dat is eigenlijk te veel om op te noemen. Hè. Er is een veelheid van zaken. Maar laten we even hier dicht bij huis beginnen, waar het Food Forum staat. Daar is natuurlijk dat prachtige initiatief om daar een soort kennisomgeving te creëren, zoals net al gezegd werd. En dat samen met de Eres Hogeschool. En in die omgeving komen nou juist ook een paar hele belangrijke paviljoens te staan. In de eerste plaats komt daar wat we dan tot nu toe noemen de grote kas, maar dat wordt de greenhouse. Dus dat betekent dat we daar allemaal vormen van tuinbouw gaan laten zien. Daar kan ook de hele sector zich aan de sector laten zien. En dat is natuurlijk heel belangrijk. Want het is natuurlijk in die zin is het ook een vakevenement. Daarnaast hebben we het Dutch Innovation Experience. Dat is echt een heel spectaculair gebouw wat daarnaast komt te staan.
Dat is een gebouw waar net van de week is daar de keuze gevallen. Het is ook bijzonder duurzaam, want het gebeurt eigenlijk niet. Dat is een gebouw wat met twee verdiepingen en wat helemaal uiteen te halen is. En wat vervolgens jarenlang op allerlei bosterreinen van Staatsbosbeheer als een soort bioscoop of een visitorcenter gaat functioneren. Maar het is al spectaculair als je het al ziet staan. Maar ook zeg maar het Food Forum is natuurlijk een showcase. En dat is, nou ja, wordt heel duidelijk uitgelegd. Zoals de hele Floriade een showcase is en een podium voor de tuinbouw, is natuurlijk het Food Forum ook een hele belangrijk podium en een showcase van de provincie Flevoland. En dat is natuurlijk een mooie gelegenheid op deze wereldtentoonstelling. En dat wordt met dit gebouw in meerdere opzichten enorm goed gestalte gegeven. Hans, je hebt het mooi uiteengezet hoe voedsel, voeding en voedselinnovaties ook een rol spelen in de programmering van de expo, in de inzendingen. Denk je dat je met vanuit de Floriade BV ook gebruik gaat maken van Food Forum en dat je daar ook verbindingen gaat leggen? Want daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Nou, dat is wel de bedoeling. Hè. Er zitten natuurlijk een paar aantal belangrijke programmapunten die we samen met het ministerie van Landbouw doen. Dat is de hele klimaatadaptatie is een thema wat op de Floriade aanwezig zal zijn en waarover gedebatteerd wordt, waar tentoonstellingen over zijn. De hele kringlooplandbouw, daar moet ik trouwens nog om zeggen, dat is bijzonder voor deze editie van de Floriade, want zoals bekend, de Floriade is een tuinbouwtentoonstelling. En er zijn natuurlijk, Flevoland kenmerkt zich door heel veel landbouw. En op deze Floriade wordt daar dus een uitzondering van gemaakt, dat ook delen van die landbouw zich kunnen laten zien. En niet in de laatste plaats natuurlijk de hele aardappelteelt, wat het belangrijkste exportproduct van Flevoland. Dus ja, op die manier wordt er, zeg maar, in die kringlooplandbouw wordt gezocht naar verbindingen met de kennisomgeving. Het hele biodiversiteitsverhaal komt natuurlijk heel breed tot uitdrukking. En zeg maar de keten van de voedselvoorziening. Hè. Je moet zo zien, die tuinbouw bestaat eigenlijk uit twee grote onderdelen. Dat is de, zeg maar de siertuinbouw en de voedseltuinbouw. En die voedseltuinbouw krijgt op allerlei plekken op de Floriade heel ruim de aandacht. En daar worden ook allerlei nieuwe technologieën worden er getoond. Er worden nieuwe rassen getoond. Dus dat komt heel breed aan de orde. En juist die verbinding te leggen met deze kennisomgeving, waar zeg maar het Food Forum een soort centrum van is. Ja, dat zal zeker goed gaan werken. Helder. Hans, wij praten straks even verder met Marco Smit over het business-to-business programma. Maar zou jij ook al iets kunnen aangeven wat jij denkt dat de Floriade voor ondernemers in Flevoland gaat betekenen? Nou ja, ik denk dat het heel goed dat iedere ondernemer beseft dat hier een wereldtentoonstelling is. En dat dat dus een platform is waar mensen uit de hele wereld op afkomen. Van de week hadden we nog even een gesprek over wat doet nou eigenlijk een land als Japan op de wereldtuinbouwtentoonstelling. Ja, dat is natuurlijk in de eerste plaats waar het voor bedoeld is om hun tuinbouwproducten te laten zien. Maar het is natuurlijk ook een mogelijkheid voor Japan om gewoon in Noordwest-Europa zich even tijdelijk een showcase te tonen. En op allerlei manieren handelsdelegaties en allerlei relaties van Japan naar de Floriade te halen. Nou, ik denk dat daar ook hele ruime mogelijkheden liggen voor allerlei bedrijven uit de Flevopolder om daarbij aan te sluiten, om daar goed zijn relaties te leggen. Even los van het feit dat natuurlijk de Floriade best een hele grote operatie is, waar allerlei economische voordelen uit voortkomen. En daar kunnen zeg maar, allerlei bedrijven kunnen daarop aansluiten. En de economische spin-off, zoals dat dan zo mooi heet, die zal daar zonder meer groot zijn. Op allerlei vlakken. Ja, helder. Lotte, laten we daar eens verder over spreken met Ellen en met Hans. Ja, want ja, de Food Forum is onderdeel van die Floriade. Wat valt hier straks te beleven, Ellen, in het Food Forum tijdens de Floriade? Tijdens Floriade knippen we eigenlijk het gebouw in tweeën. Janico heeft net al heel veel verteld over hoe het gebouw tot stand is gekomen en de mooie vruchtbare Flevolandse bodem. Nou, dus daardoor is eigenlijk het gebouw aan zichzelf al een expositie in zichzelf. En wat we willen gaan doen is tijdens de Floriade beneden een expositie op te bouwen hier op de benedenverdieping, waar alle consumenten die naar de Floriade komen kunnen gaan kijken.
Dat doen we eigenlijk gerelateerd aan het voedselthema, wat sowieso een centrale rol speelt in dit gebouw natuurlijk. Dus we gaan rondom deze trap die hier staat, gaan we een mooie expositie opbouwen. Over Flevoland als voedselproducent, maar eigenlijk van boer tot bord. Zodat mensen heel breed informatie kunnen krijgen over hoe het hele voedsellandschap in Flevoland eruit ziet. Dat doen we niet alleen hier in het pand, maar mensen worden ook op een vogelvlucht meegenomen door heel Flevoland heen. Dat ze kunnen zien wat er wordt geproduceerd. Nou, kunnen horen wat de boeren vertellen, et cetera. Als een vogel door het hele landschap heen te gaan. En veel meer te weten kunnen komen over wat we hier in Flevoland ten aanzien van food doen. En uiteraard zullen we de andere Floriade thema's daar ook in aanraken. Dus dat is eigenlijk wat er op de benedenverdieping zal gebeuren tijdens Floriade. Uiteraard met een lekker hapje van Sherm daar ook bij dat bij de expo zou passen. En boven wordt het business-to-business gedeelte. Dus Hans vertelde al een beetje over alle handelsdelegaties die zullen komen. Alle VIP's en koningen en koninginnen die naar de Floriade komen vanuit hun eigen inzendingen. Die zullen we hier gaan ontvangen op de bovenverdieping. Daar gaan we een mooie VIP-lounge voor inrichten. En ook alle Flevolandse ondernemers kunnen zichzelf hier presenteren. Kunnen hun gasten hun netwerk hier ontvangen. Zodat zij echt optimaal kunnen profiteren van het feit dat de Floriade dit keer in Flevoland plaatsvindt. Oké, dus beneden komt er een soort grote vlucht die mensen kunnen gaan maken door heel Flevoland. Ja. Boven krijgen we dus VIP's en ondernemers. Ja. Marco, jij bent aan de slag voor die ondernemers met een B2B-programma. Wat is jouw opdracht? Wat ga je doen? Nou ja, zoveel mogelijk gebruik maken natuurlijk van al die prachtige ondernemers die deze kant op komen. We hebben hier die Floriade straks. Er gaan tientallen internationale handelsdelegaties naar Almere komen, naar Flevoland komen. En die moeten we niet zomaar laten ontsnappen. Die willen we natuurlijk laten zien wat we hier in Flevoland te bieden hebben. En dat betekent dat dit het vertrekpunt is, waar iedereen bij elkaar komt, waar we die delegaties kunnen ontvangen. We hebben prachtige filmpjes van Flevolandse bedrijven die we hier aan ze kunnen laten zien. Maar we kunnen hier ook seminars organiseren, workshops, we kunnen hier delegaties ontvangen. En vervolgens zou ik dit paviljoen ook graag willen gebruiken als vertrekpunt om de provincie in te gaan. Want uiteindelijk willen we die handelsdelegaties ook bij Flevolandse bedrijven in het bedrijf brengen. Ja. Ja, en zoals ik het dan voor me zie, hebben we hier allemaal bussen staan waar we afhankelijk van wat die bedrijven willen, die buitenlandse delegaties, een aardappeltour, een biologische landbouwtour, een circulaire tour, hebben wij van tevoren allerlei Flevolandse bedrijven oproepen om hun deuren open te stellen, om bij die bedrijven langs te gaan. En we brengen dan letterlijk handel over de drempel. Mm-hmm. Ja, dus jij ziet helemaal voor je dat we al die delegaties hier dan ook in een bus steken en dan mogen ze hier de provincie in. En jij zegt allerlei bedrijven die mogen hun deuren straks gaan openstellen. Wat hebben zij er nou aan? Stel, ik ben hier aardappelboer en ik zeg, ik wil wel meedoen. Wat halen die eruit? Klanten. Hier gaan boterhammen verdiend worden. Er komen hier geïnteresseerde handelsdelegaties in het vliegtuig om te kijken wat we hier te bieden hebben. In Nederland, maar ook in Flevoland. Die bieden zich als het ware gratis aan. Die willen graag kijken wat er te halen valt. We zijn ongelooflijk innovatief in Flevoland op het gebied van agrofood, op circulair gebied, maar ook op het gebied van de maakindustrie. Ja, dit zijn gewoon klanten die we gratis komen aandragen als het ware. En dat moeten we wel zo slim mogelijk doen. Dus dat we ook echt klanten aanbrengen of potentiële klanten aanbrengen waar die bedrijven wat aan hebben. Dus bij deze wil ik dit ook gebruiken als een oproep aan alle Flevolandse bedrijven. Meld je bij ons als je graag buitenlandse ondernemers wil ontvangen. Als je denkt dat je ze wat te bieden hebt. Dan gaan wij proberen om ze via dit business-to-business paviljoen te matchen aan jouw bedrijf. En vergeet ook niet de grote bezoekersstroom gewoon. 2 miljoen verwachte bezoekers, die kunnen we natuurlijk ook matchen aan de gastvrijheidssector in Flevoland. Hè? Dus ook allerlei partijen in de recreatiesfeer, die proberen we natuurlijk met arrangementen via Visit Flevoland. Hè, dus naast een business-to-business programma ook te koppelen aan ons recreatieve bedrijfsleven, onze gastvrijheidssector. Zodat die gasten en die inkomende bezoekers ook zo lang mogelijk hier blijven. Ja. Ja, we zoeken daarin ook echt de samenwerking met Visit Flevoland. He, want je hebt helemaal gelijk. Je hebt natuurlijk gewone bezoekers, zoals wij dat zien, en businessbezoekers. Maar goed, daar zit natuurlijk ook overlap tussen. En je zou ook heel graag willen dat iemand die hier op een zakenmissie komt, misschien het jaar daarna met zijn familie nog eens terugkomt op vakantie. Dus die kans moeten we ons niet ontnemen. Ja, hey, en die handelsdelegaties. Jullie zijn natuurlijk ook al bezig met het organiseren van dat soort handelsdelegaties. Wat zijn nou de unique selling points, als ik ze zo mag noemen, van Flevoland? Waarmee je ze, wat is de worst die je ze voorhoudt waarmee je ze naar Flevoland trekt? Ja, innovatie. Ik denk dat wij op het gebied van innovatie echt voor oplopen. Zeker als het gaat om biologische landbouw, als het gaat om circulariteit.
Maar ook op het gebied van aquacultuur, wat we op Urk bijvoorbeeld kunnen laten zien. De aardappelen zijn net al gevallen natuurlijk. En ja, daar moeten we ze echt in meenemen. Want dit is niet zozeer waar we, laten we zeggen, heel fundamenteel onderzoek doen, maar wel waar we het in de praktijk laten zien. Ja, hele mooie praktijkvoorbeelden ook, hè? Al van voorbeelden van landbouw van de toekomst. Hè? Met automatisering, met robotiseringstechnieken. Nou, er zijn ook al hele innovatieve bedrijfjes in Flevoland werkzaam. Daar is Horizon ook bij betrokken met hun innovatieprogramma's. Die willen we natuurlijk ook graag de ruimte en de vleugels geven om internationaal te groeien. Mm-hmm. En daar is de Floriade als platform een unieke mogelijkheid voor. Ja. En twee thema's die er echt bij spelen zijn, en daar zijn we echt heel erg goed in, is verduurzaming. Van de sector. Hoe gebruik je minder bestrijdingsmiddelen bijvoorbeeld? Nou, daar worden weer robots voor gemaakt. En ook digitalisering. En dat zijn twee, je zou bijna kunnen zeggen, satéprikkers die daar heel erg doorheen lopen. Ja, hartstikke mooi. Nou, dat is allemaal tijdens de Floriade. Het Food Forum is ook nu al open. Er begint een programmering te lopen. Ellen, kun je iets meer vertellen over de programmering die vanaf nu eigenlijk start? Ja, we zijn eigenlijk al begonnen met de programmering op korte ketens. Er loopt al een business support programma. Waar al 4 ondernemers bezig zijn om zichzelf verder te ontwikkelen binnen de korte keten. We hebben deze week al de eerste livestream gehad op de korte keten hier. Dus dat is het onderdeel korte keten, wat we als een belangrijk thema vinden binnen Flevoland. We gaan bezig met voeding en leefstijl. Zullen we onder andere, om al een tipje van de sluier op te richten, Sharon's Chef Show gaan doen. Waar Sharon samen met andere chefs op zoek gaat naar wat is er nou gezond op je bord. Hoe stellen we dat bord dan samen? Zodat we echt het gezonde voedsel hier ook kunnen gaan promoten. Uiteraard met producten uit de regio, uit het seizoen. En we gaan iets doen met ondernemers. Ondernemers trots van eigen zeebodem hebben we dat genoemd. Waarbij we gaan kijken naar de ondernemers. Flevolandse ondernemers uiteraard. Ook hier een oproep. Als je daaraan mee wilt doen, wees welkom. Om te kijken naar de ondernemers. Hoe die aan het ondernemen zijn. Naar de mens achter de ondernemer. En de innovatie die we waar ze naar op zoek zijn. Dus het zal een soort interviewreeks worden van die ondernemers van de zeebodem die we hier hebben. Dat om te beginnen. En uiteraard gaan we nog veel meer programmeren. En hopen we ook dat veel meer voedselondernemers, want dat, ja, Food Forum heet niet voor niks Food Forum natuurlijk. We willen het epicentrum van de voedselprofessionals worden. Dat ook heel veel andere professionals hier een programmering gaan maken. Zodat we echt met z'n allen hier het voedsellandschap vorm kunnen gaan geven. Mm. Nou, via de chat zie ik al iemand binnenkomen van de brouwerij Stijl. Die zegt bier wil ik wel inbrengen. Bier. Dat lijkt mij heel verstandig. Lijkt me ook heel verstandig. Nog een keer een oproep ook aan alle kijkers. Mocht je vragen hebben, gooi ze in de chat. We hebben nu de sprekers aan tafel. Dit is jullie kans. Dus ik zeg het nog maar even een keertje. Misschien is het ook nog goed. Hè, want we hebben het net gehad over de programma's die hier in het Food Forum komen. Maar volgens mij kan er meer. Zeker, ja. Kan hier gegeten worden? Wat kan hier allemaal? Ja, we hebben het al gehad over de programmering. Dat is wat we inhoudelijk willen inbrengen, ook als team Food Forum. Maar iedereen kan hier eigenlijk van alles organiseren. We gaan nu al open. We hebben deze week al de eerste livestreams gehad die hartstikke goed gingen, waar we heel trots op zijn. Er kunnen hier van allerlei evenementen worden georganiseerd. De mooie benedenverdieping waar we nu zitten, kunnen grote evenementen worden georganiseerd. We hebben een prachtige keuken met een fantastische chef. Wat een mooie combinatie kan worden natuurlijk als je een goede borrel of een mooi evenement wilt organiseren. En op de bovenverdieping hebben we twee zalen waar werkplekken verhuurd kunnen worden. Er zijn er nog een paar beschikbaar, een aantal zijn al verhuurd. En we hebben 3 zalen van verschillende omvang waar mensen ook evenementen, vergaderingen, et cetera, kunnen gaan organiseren. We hebben een studio in laten richten, zodat we ook livestreams daar kunnen gaan doen. Nou, we leven in een tijd dat we elkaar helaas nog niet te veel fysiek kunnen ontmoeten. Dus we kunnen ook allerlei livestreams al hier gaan organiseren. En dus we hopen dat heel veel mensen daar gebruik van zullen maken. Nou, onze collega's van de Flevo Campus, maar veel breder dan dat. Op andere duurzaamheidsthema's bijvoorbeeld ook. Als je iets wilt organiseren op een unieke plek, op een mooie locatie, op een Floriade in aanbouw. Dan kan je hier vanaf nu eigenlijk al een plekje reserveren. En we hebben al best veel aanmeldingen, dus het is populair. En als ik daarbij mag aanvullen, hè, want ik vind het een hele goede oproep. Zeker. Van je. Ook aan ondernemers in Flevoland, als je internationale klanten hebt, en dat hebben we heel veel, want we exporteren heel veel, nodig ze ook vooral uit hier naar de Floriade. Laat ze zien wat Flevoland te bieden heeft. Natuurlijk wat je bedrijf te bieden hebt. Maar laat ze hier naartoe komen en organiseer hier een event. Kunnen we ook bij helpen. Ja. Maar haal ze hier naartoe, die internationale klanten. Ja, en huur een dag die ruimte. Ga met ze de provincie in en het terrein over. Je hoeft niet te wachten tot de Floriade. Ja, je kunt nu ook al komen. De Floriade begint nu. Heel goed.
We zijn al van start. Ja, hartstikke fijn. Dan dank jullie wel hier voor jullie aanwezigheid. En we gaan nog veel van jullie horen. Mochten mensen dus iets willen met Food Forum, dan is Ellen degene om te contacteren. Het e-mailadres komt dadelijk in de chat. Dat is nummer 1. Dan gaan we nu even naar een korte pauze. Hij is maar een minuut of 5. Steek even je hoofd uit het raam, strek even de benen en dan over 5 minuutjes zijn we weer bij jullie terug. Tot dan.
Yes, en we zijn weer terug. Fijn dat jullie nog kijken. We hebben net gehoord dat er wat problemen zijn met het internet. Dat heb je soms bij de opstart van zo'n pand. Dat is straks allemaal weg. En dit wordt ook opgenomen, dus je kunt het later terugzien zonder enige vertraging. Maar neem niet weg, je kunt nu nog vragen stellen, dus ik zou er nu gewoon lekker bij blijven. En een van die vragen was, wat gaat het eigenlijk kosten, zo'n kaartje? En heb je een kaartje nodig op de Floriade? Erg Hollandse vraag, herkenbaar. Ja, we hebben net nog even aan Hans Bakker gevraagd. Je hebt een kaartje nodig om terrein dadelijk op te gaan. Nu nog niet natuurlijk. En hij gaat kosten zo tussen de 30 en 35 euro. Dus de precieze prijzen worden nog bekendgemaakt. Dan hebben wij een nieuwe gast hier in de studio. Bouke van de Veen is aangeschoven. Kookenthousiasteling, oprichter van Vlees & Co. Maar ook een van de medeoprichters van Vereniging Flevofood. Welkom. Dankjewel. Hartstikke fijn dat je er bent. Ja, een van die ondernemers waarmee wij iets willen hier in Food Forum. Wat is Food Forum voor jou tot nu toe? Hoe heb jij het beleefd? Ik vind het een fantastische plek. Allereerst gefeliciteerd met de opening. Ik vind het een hele mooie plek. Het is echt, ik woon al heel lang in Almere, 31, 32 jaar. Het voelt als echt in de zeebodem, hoe die ook bedoeld is. En met al het licht en met door de doorschuiven. Ik vind het fantastisch. Ja. Ja. En wat gaat Food Forum voor jou doen? Of jij gaat samenwerken met ons. Wat gaat er precies gebeuren? Vanuit Flevofood gaan we samenwerken met het Food Forum. Sharon heeft natuurlijk bepaald welke leveranciers de leveranciers vanuit de achterban vanuit Flevofood. 120 boeren ongeveer nu. Die hebben fantastische producten. En dat zijn precies de producten waar Sharon graag mee wil koken. Dus producten met een goed verhaal. Super duurzaam van dichtbij. Ja, heerlijk. Ja. Daarnaast ben jij zelf natuurlijk ook ondernemer. Ja. En Vereniging Flevofood is ook bezig veel met korte ketens. Wat zijn jullie precies aan het doen op het thema korte ketens? Wij zijn aan het organiseren dat echt het voedsel van de boer naar de afnemers kan. Dus het zij catering, het zij hotels, het zij business to business, het zij consument. Om te kijken of je die producten zo goed mogelijk vanuit de korte keten kunt vermarkten naar de consument of naar de afnemers die het willen hebben. Dus onder andere ook hier in het Food Forum. Leuk aan Flevofood is dat ze echt ook werken aan een Flevolandse eet- en menucultuur. Ja. Hè? Dus ook een Flevolands menu kunnen samenstellen. Daar horen we straks meer over van Sharon. Ja, dat is bij uitstek waar Flevofood mee bezig is. En dat is enerzijds nieuw. En anderzijds ook heel gek dat we dat nu pas ontdekken in Flevoland. Dat we dat hebben. Ja, het is eigenlijk anderhalf jaar geleden volgens mij met Jan Hoek over aan het praten. Toen zei hij eigenlijk is die korte keten wel weer een hele innovatie op zich. Terwijl het vroeger heel normaal was. Dus toen dacht ik van ja, eigenlijk heb je er wel gelijk in. We zijn zo ver verwijderd van die echte korte keten, dat je het eigenlijk weer gewoon helemaal moet gaan opstarten. Ja. Ja. En kun je alles krijgen hier in de provincie? Kan Sharon alles maken wat zij wil? Bijna alles. Citroenen hebben we niet. Maar voor de rest, er ligt hier al het een en ander op tafel. Het mooie ervan is dat je echt met de seizoenen kunt koken. Dus als je dat wil doen, hè, wat ook in het principe zit van Ilen zit, dan kan je echt de voeten uit hier. We hebben walnoten, we hebben vis, we hebben vlees, we hebben eieren, noem het maar op. Maar dit is nou typisch zoiets wat we met Flevofood en met Food Forum en met de Flevocampus willen gaan uitzoeken. Hoe stel je dan precies zo'n regionaal menu samen? Wat voor ingrediënten heb je daarvoor nodig? En hoe kun je met bestaande telers en bestaande ingrediënten ook op een creatieve manier toch een heel gezond voedingspakket samenstellen? En waar staan jullie nu op dit moment? Want je hebt al die boeren verenigd. Er wordt hier in ieder geval met die producten gekookt. Ja. Wat is de status verder? De status is dat wij nog meer afnemers hebben. Wij leveren bijvoorbeeld aan een heel goed initiatief in Amsterdam. Boeren voor Buren, wat inmiddels ook in Almere gedaan wordt. Hè. Dus dat betekent dat je eigenlijk wat de overschot was voor de boeren in begin COVID. En de mensen met een kleine portemonnee die het echt heel hard nodig hebben, die hebben we verbonden. Daar leveren we de ingrediënten aan. Zoals vandaag is er weer een uitleverdag, hè, één keer in de twee weken. Dus daar leveren we aan. Nu COVID weer ten einde begint te komen, of tenminste in ieder geval dat de restaurants weer open gaan, laat ik dat zo stellen. Die hebben weer voedsel nodig en beginnen steeds meer vragen te komen van die bedrijven. Van ja, we hebben eigenlijk wel lokaal voedsel nodig. Kunnen jullie ons erbij helpen? Mm-hmm. Ik wil niet zeggen dat we het 100% al voor elkaar hebben. Maar we zijn een heel eind in het opzetten van die keten. We kunnen daadwerkelijk leveren, maar het moet allemaal nog iets efficiënter. En er zitten nog wel wat uitdagingen in. En met name op die efficiëntie, hè, en op die distributie- en logistieke vraagstukken. Je kunt je voorstellen dat de grote supermarkten, die hebben die distributiecentra en die distributiesystemen allemaal voor elkaar. Mm-hmm. Maar hoe werkt dat nou als je kleinschalig, lokaal en regionaal gaat werken? Kun je dan ook nog een efficiëntieslag maken en wat is daarvoor nodig? Precies. Maar dat zijn typisch ook weer van die onderzoeksvragen die we hier op de Flevocampus willen gaan beantwoorden samen met ondernemers zoals Bouke.
Ja. En daar zijn jullie dus nu ook mee bezig? We zijn er mee bezig. We hebben afgelopen jaar bijvoorbeeld een onderzoek gedaan met Climate Kick EIT Mobility. Om te kijken van wat nu als je in de korte keten een aantal van die ketens of een aantal van die afnemers samenvoegt. Mm-hmm. En je gaat die logistiek daarvan samenvoegen. Wat gebeurt er dan? Dat hebben we gedaan. En het levert een mooie besparing op in, of tenminste een betere duurzaamheid. Besparing in kosten. Dus uiteindelijk aan alle kanten levert dat goeds op. Dus op het moment dat jij je volumes omhoog weet te krijgen, dat je bijvoorbeeld een hele vrachtwagen vol kunt doen. Mm-hmm. Dan is het natuurlijk fantastisch. Of nog meer dan één vrachtwagen. En dat is natuurlijk waar we eigenlijk naartoe gaan. En nu hebben jullie dus in ieder geval ons als afnemer. Ja. Wat zijn nog meer afnemers die op dit moment... Onder andere Boeren van Buren. We hebben, dat is nu even ten einde, maar bijvoorbeeld het Rode Kruis hebben we heel veel geleverd. We hebben voedselbanken waar we nog aan leveren. We hebben bijvoorbeeld het provinciehuis in Lelystad waar we aan de catering leveren. Het gemeentehuis in Almere zijn we mee in gesprek. Er is een theatergroep hier leveren we aan. We leveren aan bepaalde instanties in Amsterdam. Dus het begint steeds meer te groeien. Mm-hmm. Ja. En wie zou je er graag nog bij willen hebben als klant? Wat is nou echt nog een soort droomklant die je hebt? Nou, je hebt natuurlijk hele grote bedrijven, parken zeg maar. Bijvoorbeeld de Zuidas of weet je, dat soort hele grote instanties. Om daar, je kan niet alles leveren, maar het gedeelte wat je aan lokaal voedsel zou kunnen leveren. Om daar inderdaad gewoon te kunnen leveren. Mm-hmm. Dat is denk ik nog op dit moment een grotere ambitie dan om in de supermarkt te liggen. Want dat is misschien nog echt 3 stappen te ver voor. Niet alleen voor ons, maar voor de hele korte keten. Ja, precies. Dus jullie zoeken het meer echt in grote afnemers die in 1 keer veel kunnen afnemen. Je zal wel moeten, want dan kan je je volume waarborgen. En als je je volume gewaarborgd hebt, dan kan je je efficiëntieslag maken. En dan kan je de stap nemen naar business to consumer. Mm-hmm, ja. Mm-hmm, ja. Zijn er ook nog aan de achterkant, aan de kant van de ondernemers of de producenten, dingen die je mist? Of die je nog nodig hebt? Nou, eigenlijk zijn we wel heel breed. Dus eigenlijk alles wat je zou moeten hebben voor je menu. Behalve dan echte dingen die je niet hier vandaan kunt halen. Zoals citrusfruit. Zijn we redelijk vertegenwoordigd in van alles en nog wat. Dat neemt niet weg dat er nog steeds wel ondernemers bij aan kunnen sluiten. Die fantastische mooie producten hebben en die ervoor willen gaan. Want ik vind het wel leuk om even te zeggen. We zijn, wat is het, bijna 2 jaar geleden begonnen met Flavor Food. Ja. Met een klein clubje enthousiastelingen. Samen met een aantal gemeentes. En als je nou ziet hoe groot die keten en zeg maar die samenwerking nu gegroeid is in korte tijd. Ruim 120 partijen betrokken. Zo. Ja, dat vind ik wel indrukwekkend hoe snel dat gegroeid is. Precies. Zegt ook iets over het thema van korte ketens en lokaal voedsel. Ja. Dat enorm in opkomst is. Ja, ja en tegelijkertijd, we hebben het over korte ketens, is Flevoland ook een provincie die ontzettend veel exporteert. We zijn gigantisch. Dat blijft. Ja, dus dat blijft. En jullie zien dat als iets dat gewoon naast elkaar... Dat kan gewoon naast elkaar. En die grote exportgerichte landbouw, die zal in Flevoland altijd aanwezig blijven. Daar zijn wij optimaal voor geoutilleerd, zou ik bijna zeggen. Ook onze bedrijven, onze boeren. Maar daarnaast is er een hele belangrijke beweging rondom die korte ketens. En het is nou juist interessant om dat ook aan Flevoland toe te voegen. Dus het geeft ook extra mogelijkheden voor onze ondernemers om daarop in te spelen. Mm-hmm. Het belangrijkste eigenlijk van die korte keten is niet eens zozeer dat je natuurlijk ook de duurzaamheid en minder kilometers. Dat zijn ook een van de belangrijkste doelstellingen van Flevofood. Mm-hmm. Maar een hele belangrijke is dat je in de korte keten ook die ondernemer, die boer, een goede prijs voor zijn product kan betalen. Al geef je hem maar kostprijs plus een beetje, een paar cent, dan betekent dat hij waarschijnlijk al meer krijgt dan dat hij nu krijgt van de grootgrutters, laat ik het maar zo stellen. Ja, ja. En daarmee kan hij dus zijn bodem verbeteren, kan hij betere planten kweken. Dus uiteindelijk, als jij als consument dat kunt kopen, draag je bij aan een beter klimaat, eigenlijk in je eigen omgeving. Mm-hmm. Dat is een van de belangrijkste. Een heel belangrijk onderwerp, terecht dat je dat aansnijdt. In het landbouwdebat gaat over de verdiencapaciteit van de boer. Wat is nou de positie van de boer in de keten? Mm-hmm. Nou, dat probeer je met die korte ketenaanpak ook op een andere manier in te richten, zodat die boer een beter verdienmodel heeft. Ja, precies. En wat ik je ook hoor zeggen is, wat vaak wordt genoemd de true price. Ja. Dus juist de externaliteiten. Dat zijn ook dingen die jullie meefinancieren, begrijp ik. Dat is een hele goede vraag en dat is waarschijnlijk een heel lang antwoord. Maar om het even beknopt te houden, de true cost price is iets wat eigenlijk helemaal uitgewerkt zou moeten worden. Dat is een heel mooi vraagstuk bijvoorbeeld voor een Flevo Campus. Ja. Om daar eens goed in te duiken. Ik zou het persoonlijk graag met mijn bedrijf willen. Om echt te zeggen van dit is eigenlijk wat het kost. Hè. Dat neem je, de ziektekosten neem je mee, alles neem je mee. Ten opzichte van wat het vandaag in de winkel kost. En dan schrik je eigenlijk... Verschrikkelijk als je dat ziet. Dat is nou precies het punt. Hè, want dan komt de vraag, wat kan de Flevo Campus en wat kan het Food Forum nou toevoegen aan zeg maar, die ondernemersvragen? Nou, die true cost pricing, van hoe ga je dat nou bewerkstelligen? Hoe moet je nou die externe effecten in je prijs uiteindelijk naar de consument tot uitdrukking brengen? Dat is echt een onderzoeksvraag. Ja. Er zijn heel veel mensen en partijen mee bezig. Maar omdat wij hier een praktijkvoorbeeld hebben van Flevo Food, kunnen we daar in de praktijk ook mee experimenteren. Ja.
Ja, en het lukt dus nu in ieder geval wel om die boeren of jullie leveranciers iets van een meerprijs te geven. Zeker. Ja. Wij zeggen niet tegen de boer, dit is de prijs die je krijgt. Wij zeggen tegen, we vragen aan de boer van welke prijs moet je hebben. Binnen de redelijkheid, bij ons kunnen die niet zeggen, ik wil een tientje voor een kilo aardappels. Maar dat is echt een goede prijs wat ze krijgen. Mm-hmm. Gisteren hadden we een gesprek met een van onze boeren, die levert knoflook. Mm-hmm. Om even een voorbeeld aan te geven. Ze zegt, eigenlijk is die korte keten afgelopen jaar is 5% van mijn afzet, maar wel 10% van mijn omzet. Dat geeft dus aan dat ze dus daar een veel betere prijs voor krijgt. Terwijl je als consument nog steeds een goede prijs betaalt. Of als business to business, hè, voor je knoflook. Je betaalt gewoon een goede prijs. Ja. Dus niet te veel. Maar dat betekent dat er natuurlijk in die normale lange keten zit zoveel. Blijft er dan ergens in die al die schakels hangen. En terecht, want ze moeten er allemaal werk voor doen. Maar bij ons zitten er gewoon minder schakels in. En ik wil wel even benadrukken. Een korte keten is niet alleen maar minder schakels. Het is met name ook de sociale en de geografische verbondenheid. Bij je als consument. Je hebt geen anoniem product meer. Precies. En dat maakt ook dat consumenten makkelijker bereid zijn om die extra prijs, dat kleine extraatje, toch te betalen. Ja, en ik denk dat een heel groot onderdeel is dat de korte keten nog ontzettend veel potentie heeft. Is dat dat de mensen niet weten dat de korte keten er is of wat het eigenlijk voor je doet. Mm-hmm. Dat is denk ik een heel belangrijk onderdeel. En daar werken we bijvoorbeeld aan met de Flavorbox als een soort van marketingtool. Om toch bekend te maken van wat voor een prachtigste wel niet allemaal is. De Flavorbox, mooie... Want voor de mensen die hem nog niet kennen, wat is de Flavorbox? De Flavorbox, dat is begonnen in echt begin COVID. De boeren hadden weer spullen over. En de consumenten, die mochten eigenlijk de deur niet uit. Dus die twee hebben we samengebracht. Flavorbox is geboren. En uiteindelijk is die nu doorgeëvalueerd in een box die één keer in de maand komt. Waarin echt fantastische producten zitten. De juweeltjes van de polder. Dit keer zit er bijvoorbeeld een daslook pesto in. En er zitten groene asperges. Het was nog even spannend of ze er wel zouden zijn. Ja. Maar we kregen woensdag een oké van de teler dat hij dat kon leveren wat we nodig hadden. Dus dat zit er dan allemaal in. En er zit een mooi e-magazine bij. Die wordt elke maand met veel enthousiasme gemaakt door een club dames. Die langs die boeren gaan. Er zitten achtergrondverhalen in. Er staan recepten in van lokale smaakmakers. Ja, dat geeft dus dat je dus echt die mooie producten, behalve de aardappels, de uien en de penen die we hebben, dat je echt laat zien van dit heeft de polder. En daar zijn echt al voorbeelden van consumenten die zeggen van, oh, dat brood wat er toen is, dat vond ik zo lekker, dat ga ik nu elke zaterdag bij die bakker halen. Ik mm-hmm. noem maar wat. Mm-hmm. Ja. Dus door die Flavorbox maken mensen ook opnieuw kennis met de producenten in hun regio. Ik weet niet eens of het opnieuw is, ze maken ermee kennis. Ja, dus in die zin is korte keten niet alleen maar de fysieke afstand of het aantal kilometers dat het aflegt, maar juist ook de nabijheid van de buren. Precies, die geografische sociale betrokkenheid. En dat is natuurlijk superbelangrijk. Wat Jan-Nico zegt, het is niet een anoniem product meer wat ergens ligt. Maar het is echt, het heeft een gezicht, je kan in die boer. We zijn nu ook tours aan het doen, vanuit het provinciehuis. Om een aantal boeren te bezoeken. Dat doen we een aantal zaterdagen als test. Want dat gaan we dan later wat groter uitrollen. Dus die medewerkers, die gaan al 4, 5 boeren bezoeken. Krijgen een echte lokale lunch. Krijgen een super enthousiast verhaal. Het mooiste wat we terugkrijgen is dat, ja, eigenlijk is die dag te kort. We moeten of meer tijd hebben om naar al die boeren te kunnen. Want dat is echt wat je terug hoort. Dat is fantastisch. En mensen die zo dicht bij die boeren, die weten dat niet. Mm-hmm. En dat is fantastisch als je dat terugkrijgt. Ja, dus jullie brengen ook echt weer een nieuwe verbinding tot stand tussen die consument en die boer. Dat is denk ik de belangrijkste doelstelling. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Ja, hartstikke mooi. Ja. Hey, en even een doorkijkje naar einde Floriade. Waar hoop je dan te staan met je korte ketenproject en met de vereniging Flavor Food? Nou, de Floriade is natuurlijk helemaal een interessante. We hebben hier 4 kavels gekregen die we mogen vullen met lokale producten. En dat doen we met innovaties. Hè. Bijvoorbeeld met een robot, een landbouwrobot die echt precies weet waar hij moet schoffelen. En dan staat er een bloemkool naast een komkommer, naast een prei. En naast, die robot weet het allemaal. Dat zijn natuurlijk innovaties die misschien straks niet helemaal heel breed over de exportboeren worden uitgerold. Maar uiteindelijk zijn het wel innovaties waarmee wel degelijk bepaalde type voedselvoorziening heel erg goed gedaan kunnen worden. En dat zijn denk ik wel onderdelen binnen wat we nu aan het doen zijn. Die zometeen echt een vlucht zullen gaan krijgen binnen de Floriade. Wat daar gekweekt wordt, het staat zometeen hier echt letterlijk op tafel. Ja. Gaat met een karretje, elektrisch karretje, gaat het naar Sharon toe en die gaat er hiermee koken. Ja, te gek. Ja. Ja, mooier kan het niet. Jullie zijn al stickers aan het maken voor de buitenkant van het karretje, neem ik aan. Voor het karretje en voor de dome die er komt. En we moeten natuurlijk ook wat presenteren. Dus ja, daar zijn we er heel druk mee bezig. Ja, ja, fantastisch. Ja. Goed, dankjewel. Even kijken, ik krijg hier nog een reactie. Mooi, Flavorbox.
Dus mochten mensen daar nog lid van willen worden, hoe kunnen ze daar lid van worden? Die kan je gewoon bestellen online bij Lokaal Voedsel Flevoland of bij flevofood.com. Een van de twee, dat maakt niet uit. Je kan hem daar gewoon bestellen. En dan krijg je hem, toevallig is vandaag weer de uitleverdag. Maar dan de aankomende maand krijg je hem dan weer gewoon of in de bus. Nou, niet in de bus, je wordt bij je thuis gebracht. Of je moet hem ergens ophalen, kan je zelf kiezen. Ja. Oké, okay. Nou, hartstikke mooi. Ja, ja, inmiddels begint het hier hartstikke lekker te ruiken. Ja, lekker, hè? Ja. Ja, ik ruik het eigenlijk de hele middag al. Maar dat komt van Sharon. Mm. Sharon, ben je daar? Ja, jazeker. Sharon, wij hebben jou, je bent eigenlijk de chef-kok van Food Forum. Ja. We hebben net het verhaal van de korte keten van Bouke gehoord. En we hebben jou ook gevraagd specifiek om het lokale, regionale menu samen te stellen op basis van een aantal gezonde uitgangspunten. Hè? We hebben één programmalijn, dat heeft Ellen net verteld. Dat is voeding en leefstijl. En we proberen op basis van voeding en leefstijl natuurlijk ook gezond menu samen te stellen. Kun je iets vertellen over wat voor ingrediënten je nou allemaal verzameld hebt? Nou, het was voor mij echt een feest om door de provincie heen te mogen rijden. En om dus te ontdekken wat er allemaal te halen is. En wat ik nu qua speciale producten vind ik dan toch wel dat we Catch of the Day hebben. Ik ben op Urk geweest en heb je gewoon hele mooie vissoorten waarvan ik niet eens wist dat we ze in de Noordzee hadden. Dus dat vind ik echt fantastisch. Het is voor mij ook een verrassing welke vis ik ga serveren hier binnen Food Forum. Ik ben echt razend enthousiast over de Flevolandse sojabonen. En hiermee maak ik een heerlijke hummus. En zo kan ik wel uren doorpraten over hoe verrast ik ben van de mooie producten die wij in de provincie Flevoland. Ben je nou nog een product tegengekomen waarvan je denkt van, nou, maar dat is voor mij echt een openbaar. Dat had ik nou nooit verwacht uit Flevoland. Quinoa. Quinoa? Ja, ja, veel mensen zeggen quinoa, maar je zegt eigenlijk quinoa. Ik dacht, nee, dat kan niet, want ik gebruik het al jaren. Dat komt vaak uit Peru, uit Zuid-Amerika. En ik was me er dus. Ik wist ook gewoon niet dat het in Nederland te krijgen was. En dan ook nog eens binnen de provincie Flevoland. Ja, we zijn nu open straks. Hè? Ja. Je gaat hier straks ook gasten ontvangen. Je gaat uitserveren. Wat hoop je nou dat mensen mee naar huis nemen als ze bij jou wat gegeten hebben? Wat hebben ze dan ervaren? Nou, ik hoop dat ze gaan koken met pure producten. Want dat is wat ik ook doe. Ik gebruik veel verse producten, seizoensgebonden. En qua smaak ben ik best wel gewoon. Ik gebruik niet heel gek veel kruiden. Ik doe het echt met het product zelf. Ik kan wel niet wachten, want een aantal boeren binnen de provincie hebben verteld dat ze bezig zijn met gember. Nou, daar sta ik op te springen, want dan is mijn keuken helemaal compleet. Ja. Oké, okay, dankjewel. Sharon, nog veel succes. En ik hoop dat alle Flevolanders een keer bij jou komen eten hier in Food Forum. Ja, dat hoop ik ook. Ja. Lotte, we gaan verder met Leo Munnekes. We zijn Leno. Hier op Leno, ja. We zijn hier op de Flevo Campus. En Leno, jij bent de kwartiermaker eigenlijk voor de Flevo Campus. Kun je ons en de kijkers even meenemen in wat je nu gaat doen de komende periode vanuit de Flevo Campus? Ja, we zijn natuurlijk al een paar jaar bezig. Hè. We krijgen nu wel echt een fysieke plek. Hè. We komen hiernaast te zitten in de village. Waar we eigenlijk al een aantal jaar, sinds 2017, eigenlijk al bezig zijn met het feit om een stedelijke voedselvraagstukken op te lossen. En eigenlijk zien we dan al meer als dé plek om dat te doen. En dat heeft er ook mee te maken dat het natuurlijk een stad is. Een grote stad met een hoogproducerend achterland daarbij. Dus het is eigenlijk de ideale plek om gewoon tot mooie nieuwe innovaties. Waar we het hele middag ook al af en toe over hebben, die stad-landrelatie, die connectie tussen consument en producent, daar wil je op de Flevo Campus echt ook een thema van maken. Wat is nou de relatie met Food Forum? Hoe zie je dat voor je? Nou, kijk, het is, wat mij betreft is het is natuurlijk afgelopen jaar allemaal heel erg moeilijk verlopen. We zagen elkaar niet, hè? Voedsel verbindt, dat weten we allemaal. Dus volgens mij is het straks ook gewoon, je moet elkaar ontmoeten om verder te komen. Dat is gewoon het allerbelangrijkste. En we zitten hier op een plek, een unieke plek straks ook. Met elkaar, met Eres Hogeschool, met Food Forum hier, met de village ertussen. Dus dat is dan ook de Flevo Campus. En volgens mij moeten we daarin ook samen sterk de verbinding gaan maken. En volgens mij
is dat ook gewoon, we zijn daar natuurlijk al mee begonnen, maar straks wordt het fysiek wordt het alleen maar makkelijker. Ja, we hebben net van Bouke al gehoord hoe ze met die korte keten bezig zijn. We hebben al een aantal van die onderzoeksthema's ook een beetje benoemd. Hè. Zijn jullie daar nu ook al mee bezig? Hè? We hebben net al benoemd die true cost pricing, maar ook vraagstukken rondom data en logistiek. Is dat nou typisch iets waar je van je zegt van joh, dat moeten we ook in de programmering van de Flevo Campus en in onze onderzoeksprogrammering opnemen en ook daar onze ondernemers bij betrekken? Ja, absoluut. En daar zijn we natuurlijk al mee bezig. Hè. Maar ik zie het wel van dat we uit van de Flevo Campus zien we eigenlijk wel gewoon vanuit een consumentenperspectief. En dat betekent eigenlijk dat ik wel gewoon voorsta, er moet een soort breed, toegankelijk, betaalbaar, duurzaam voedselsysteem komen in die stad. Vooral in die stad. En voor die voedselsysteem heb je dat achterland nodig. En hoe beter en duurzamer en gezonder we kunnen maken, zijn de korte ketens daarin heel erg belangrijk. Maar dat is ook inderdaad een andere benadering vanuit de keten. En ik denk als je dat samenbrengt, ja, dan komt dat tot grote hoogtes kan het komen. Een behoorlijke ambitie, hè? Want je praat over het voedselsysteem van de stad. Heb je nou ook het idee dat je daar echte veranderingen in kunt gaan aanbrengen? Dat je echt impact kunt gaan maken met de onderzoeken die je hier gaat doen en zeg maar de producten die dat voor ondernemers ook straks oplevert? Ja, absoluut. En ik denk ook inderdaad van kijk, dat is, daar staat Flevo Campus ook wel voor dat we natuurlijk lokaal aan het kijken zijn van wat voor innovaties kunnen wij nou doen of onderzoek kunnen wij doen om gewoon op lokaal gebied zeg maar die verbeteringen al te maken. Ik ben ook van mening als je dat lokaal doet en met de juiste kennis die je hebt, dus echt een beetje de mix tussen denken en doen, betekent dat je dat als je dat lokaal doet, dat dat natuurlijk opschaalbaar is en dat dat voor een andere stad net zo realiseerbaar is. Dus wat mij betreft hoeft het niet meteen hoog over, maar we zijn met een aantal projecten echt hier in deze regio bezig, ook echt daadwerkelijk in Almere. We gaan ook een aantal living labs in Almere starten. En vanuit daaruit kunnen we kijken van hoe werkt het hier, hoe werkt het daar, hoe kunnen we die ketens korter maken, hoe kunnen we dat voedselsysteem daarin verbeteren. Als het hier kan, kan het elders ook. Dan kun je het ook opschalen en absoluut naar andere plekken brengen. Ja, ja. Ik zou bijna zeggen in heel Europa en in de hele wereld. Absoluut. Hey Leno, ik zag toen ik hier aankwam een aantal gestapelde containers. Ja. Ik begreep dat dat een hele spannende omgeving is waar studenten hun eigen onderneming kunnen gaan inrichten. Studentondernemerschap. Dat is hier in samenhang met de Eres Hogeschool natuurlijk ook heel actueel en toepasbaar. Kun je daar iets over vertellen? Ja, zeker. Ja, het zijn niet allemaal studenten. Hè. Het zijn eigenlijk startende voedselondernemers. Ja, maar en ik zeg altijd maar studenten. Ja, dat vind ik wat spannender. Maar het is inderdaad, kijk, misschien heb je ook gezien, hè? We hebben een eerste lichting, is dit half jaar begonnen. Helaas hebben we ze nu nog niet kunnen bieden van we hebben een fysieke plek en we kunnen allerlei fysieke evenementen organiseren. Dus dat hopen we straks in de overgang naar de nieuwe groep wel te doen. Hè? Want ze zitten in principe een half jaar en na een half jaar komt er een nieuwe groep. En misschien heb je ook wel gezien welke ondernemers er nu gestart zijn. Nou, dat is echt een hele brede groep. Ja. En hoe breder, hoe beter natuurlijk. Hè? Want daar kunnen we ook met elkaar weer een breder perspectief bieden. Heb je nou ook echt het idee dat hier zeg maar ondernemers tussen zitten, ideeën, concepten tussen zitten waarvan je denkt van nou, dat kunnen we echt nog wel gaan opschalen als we dit goed aanpakken. Nou, ik wil niet zeggen dat er komt het nieuwe Unilever uit, maar dat kan echt nog wel een hele grote impact hebben. Ja, ja, nou, ik denk inderdaad niet dat we de nieuwe Unilever willen worden, maar dat we wel zoiets hebben van kijk, een aantal van die ondernemers die gaan natuurlijk doorgroeien. En ik maak me er nu ook heel erg hard voor, want we zitten natuurlijk echt hier op die Floriade op een ideale plek daarvoor, is dat die ondernemers hier zitten. Maar na een half jaar of na een jaar, dat we zeggen, van, hier zit zoveel potentie en die moeten we hier gewoon aan ons binden. En dat zou natuurlijk ideaal zijn om te kijken, kunnen we na de Floriade hier die campus uitbreiden op dat ondernemerschap. Want als we ze niet aan ons binden en er zit zoveel potentie in, dan ben je ze ook kwijt. Ja, dat is denk ik precies de gedachte van de Flevo Campus, als campus ook. Ja. Hè, dat je ondernemers ook een ondernemersloopbaan hier laat doormaken. Vanaf startend ondernemerschap, doorgroeiend ondernemerschap en ze daar ook faciliteiten in biedt. Ja. Ook om zich, nou ja, niet alleen inhoudelijk door te ontwikkelen, maar ook fysiek hier te laten ondernemen. Ja, nee, absoluut. En dat is ook daar moeten we ons met z'n allen ook hard om maken. Denk ik, kijk, er zullen echt wel startende ondernemers zijn die na dat half jaar denken van dit is niks voor mij. Of er komt iets anders op mijn pad. Maar ik weet zeker, en ik bedoel, de hoeveelheid kunnen we niet zeggen, maar dat er een aantal ondernemers zitten waar we gewoon over 5 jaar van denken van wauw, dat hebben we toch wel echt mooi hier met elkaar gerealiseerd.
En dat is nou precies, Lotte, wat ik aan het begin van ons gesprek zei. Het vestigingsklimaat, hè, de start-up cultuur, maar ook zeg maar de nieuwe voedselondernemers van de toekomst naar Flevoland en naar Almere halen. Nou, dat is hier een heel mooi voorbeeld van. En dat hoop ik dat we gaan aanjagen met Food Forum en met de Flevo Campus. Mm-hmm. Hey, en waar ik nog nieuwsgierig naar ben, want jij had het net over een aantal onderzoeksprojecten die je ook hier gaat doen, hè, waarvan je zei van die zijn dan zo repliceerbaar mogelijk in andere omgevingen. Kun je nog één voorbeeld daarvan noemen? Dat we een beetje een idee hebben over wat voor onderzoeksprojecten we het hebben. Ja, ja, het is allemaal heel pril, hè? Dus ik ben af en toe een beetje voorzichtig met dat te noemen. Maar we zijn... Tipje van de sluier. We zijn, en net heb je Bouke natuurlijk ook gehoord, maar we zijn met een project gestart. We noemen het project van de toekomst. Er zitten een aantal in. We zijn met de supermarkt van de toekomst begonnen en we zijn met de toko van de toekomst begonnen. Mm-hmm. Waar ik bij de tweede, de toko van de toekomst, ook meteen wel even moet melden van dat we ook nog in conclave zijn van is dat nou een goede naam? Want dat gaat eigenlijk meer om ook juist de ondernemers in de diverse stad als Almere te betrekken. Hè? Dus dat we niet alleen maar kijken naar de grote supermarkt of wat dan ook, maar dat we ook juist nou ja, de toko's, maar ook gewoon... De Syrische supermarkt of de Turkse supermarkt gaan daar betrekken om te kijken van hoe kunnen we met elkaar toch ook het voedselsysteem, want zij zijn daar ook een heel erg belangrijk onderdeel van. Zij zijn ook het voedselsysteem, zij zijn, toch? Ja, daarom. Dus en wat ik zei van om dat brede en toegankelijke en betaalbare voedsel te laten floreren, hebben we gewoon ook iedereen nodig. En zij hebben ook vraagstukken die we met elkaar willen gaan oplossen. Dus daar zijn we net mee van start gegaan. En ik wil dat ook echt fysiek gaan maken. Dus dat we ook echt in de stad gewoon een plek hebben waar gewoon nou ja, iedereen ook kan zien wat we aan het doen zijn. Dus dat we niet alleen maar nou ja, wetenschappelijke artikelen aan het schrijven zijn, maar dat we met de wetenschap juist het doen gaan inrichten. Nou, de andere, de supermarkt van de toekomst, is eigenlijk een kort ketenverhaal. Dus we willen heel graag, en dat hebben we nu met een aantal supermarkten ook afgesproken, dat we zeggen van nou, wij gaan als Flevo Campus ervoor zorgen dat er een lokaal product, en ik noem even een product, want we zijn er nog niet uit wat voor product dat moet worden. Mm-hmm. Maar met, nou ja, dat, hè, met lokale ingrediënten om te zorgen dat we die in de supermarkt krijgen. En ja, dat willen we eigenlijk realiseren. Nou maak ik het wel heel spannend ook voor mezelf. Mm-hmm. Maar willen we realiseren zeg maar voor de Floriade. Dat we dus ook op de Floriade kunnen zeggen, dit is dus hoe het werkt en waar we tegenaan lopen. Hè? Want het is niet alleen maar een van wauw, wat een mooi verhaal. Maar we willen juist in dat hele proces gewoon aantonen van ja, waar lopen we nou eigenlijk tegenaan en hoe kunnen we dat oplossen en wie hebben we daarvoor nodig en welke kennis hebben we daarvoor en welke technologie hebben we daarvoor nodig? Mm-hmm. Nou, en dat is gewoon, nou ja, dat is toch een beetje die combi van denken en doen. Want als we er geen actie ondernemen, dan weten we ook niet waar we tegenaan lopen. Nou, dat is eigenlijk wel ook een beetje in de kern waar we met Flevo Campus voor staan, wat mij betreft. Ja, dat denken en doen. Niet alleen maar wetenschap, niet alleen maar doen, maar... Ja. Juist. Maak op de juiste manier. Experimenteren, ja, toepassen. Ja. Hè? Dus echt naar ondernemerschap toe brengen. Ja, ja. Met die ondernemers. Ja. Ik heb nog een vraag uit de chat. Houden die de startende ondernemer, staat hier jongen, maar je mag dus ook 50 en startende ondernemer zijn. Dat kan. Ja, toch? Houden deze ondernemers dadelijk ook een pitch bijvoorbeeld voor delegaties die op de Floriade gaan komen? Nou, dat is uiteraard wel de bedoeling. Hè? Maar wat ik zei, er is natuurlijk wel elke half jaar is er natuurlijk een nieuwe lichting. Hè? Dus we hebben ook op de Floriade een lichting, om het zo maar te zeggen. Ja. En we zijn nu in de programmering gewoon aan het kijken van hoe kunnen we daar het beste op anticiperen. En een pitch, ja, ik denk een pitch vind ik dan ook een beetje te... Ik denk van, we moeten juist laten zien of proeven of experimenteren van wat doen ze nou precies. Het is vooral dan ook weer gewoon... Weet je, het gaat vaak ook om een product of wat dan ook. Of om een dienst of wat dan ook. Daar is natuurlijk volop ruimte voor om hier in Food Forum, bijvoorbeeld via Sharon, dat hier op het menu te krijgen. Ja. Dus ik vind het een hele, hele goede gedachte. Maar ik denk dat we het gewoon gaan doen. Zeker. Nou, ja, toevoeging aan het programma. Ja. Die hebben we dan maar weer mooi voor elkaar. Ja. Ja, ja, mooie plannen. Dus voor een deel echt de vestiging, die jonge ondernemers. Voor een deel dat onderzoek en doen. Is er nog een oproep die jij zou willen doen aan onze kijkers nu? Er zit natuurlijk van alles te kijken. Van beleidsmedewerkers tot ondernemers. Uit het hele land heb ik ook gezien. Heb je nog een oproep? Nou kijk, wij staan gewoon overal voor open. En het is ook inderdaad wel zo dat we juist iedereen willen betrekken. Want ik wil niet dat Flevo Campus in een soort foodbubbel zit waarvan mensen denken van ja, het zal wel, zeg maar. Dus dat is voor mij
ook heel erg belangrijk om... Kijk, ik kan niet alles, hè, en ik kan ook niet meteen iedereen zeg maar daarin in een bevredigend antwoord geven. Maar het is voor mij wel belangrijk om juist zoveel mensen mogelijk te betrekken in alles wat we doen. Dat is wel een goede vraag, hoor, Lotte. Want we willen eigenlijk ook na de Floriade een soort kennis- en innovatieagenda hebben. Mm-hmm. Op het gebied van voedsel, voeding, gezondheid, voedselinnovaties. En dat is juist ook een uitnodiging naar alle partijen in Nederland om met ons te gaan samenwerken. Mm-hmm. En daar bijvoorbeeld ook op Europese schaal te gaan samenwerken. Mm-hmm. Dus die open uitnodiging naar al die partijen, die staat nadrukkelijk ook gewoon op onze agenda. Ja, ja, precies. En dan kunnen ze hier naartoe komen natuurlijk. Hè? En dan zitten we hiernaast. Dus hoe makkelijk kan het zijn? Ja, dan brengen we onze gasten gewoon even naar jou. Ja, precies. Ja. Goed. Ja, Lenno, dank je wel voor je uitgebreide toelichting. Ja. Hartstikke leuk. Ja, nou Lotte, we zijn bijna aan het eind. Nog niet helemaal, want we hebben nog een filmpje. Hebben we eerst nog een filmpje? Namelijk van The Village, zodat we ook een beetje kunnen zien hoe dat er allemaal uitziet. Ja. Nou, daar gaan we nu naar kijken. Welkom in The Village. De plek waar voedselondernemers samenkomen om te werken, om te leren en om hun bedrijf te laten groeien. The Village wordt gebouwd op het terrein van de Floriade in Almere. Met ondernemers bouwen we aan een groeiende community. Zij gaan de uitdaging aan voor een beter voedselsysteem. Met de seizoenarbeiders dichten we de kloof tussen boer en burger door mensen daar te laten werken die nu even geen werk hebben door corona. Met de seizoenarbeiders zijn we bij The Village gekomen omdat vorig jaar was coronajaar en zijn we opgestart. En nu gaan we eigenlijk ons tweede jaar in. Dus dat brengt weer hele andere vragen met zich mee en hele andere uitdagingen. We kunnen dat uitdiepen door met elkaar te sparren en door met de andere ondernemers erover te hebben welke mogelijkheden en welke kansen er nog zijn die wij misschien nog niet hebben gezien. Ik ben Marilyn en samen met Anneloes ben ik The Ways to Success. Dat is een initiatief tegen voedselverspilling en wij geven creatieve workshops aan jongeren en kinderen. Het moment wat me is bijgebleven is, we zijn langsgegaan bij een andere ondernemer en daar hebben we eigenlijk uitgewisseld wat we aan het doen zijn. En ik kon haar strategieën bekijken en elkaar vragen stellen en dat is gewoon zo leerzaam. De reden dat ik me heb opgegeven voor The Village is om andere startende voedselondernemers te ontmoeten. En hiermee dingen te kunnen delen en van elkaar te kunnen leren. Ik ben Lian Schonewille. Ik ben eigenaar van het platform One May. En dat is een platform waarbij ik mensen inspireer om duurzamer en groener te leven. Wat ik heb aan de community van The Village is dat het heel veel creativiteit en input geeft. Dus het zijn heel veel verschillende soorten mensen. En mensen die ook mij dingen leren waar ik eigenlijk anders nooit mee in aanraking was gekomen. Ik ben Kimberly Vonk. Ik heb een vegan plantaardig lunchcafé in het centrum van Almere. En ik ben een tweede onderneming gestart, het is Food Mission. En daarmee willen we nog meer mensen in Almere inspireren om gezonder en plantaardiger te eten. Het is heel fijn om deel te nemen aan The Village, omdat er zoveel verschillende deelnemers zijn die allemaal iets anders doen en ook iets anders inbrengen. En je vaak echt wel verder kunnen helpen met een idee, iets weten of juist een andere kijk hebben op iets. In The Village zetten we jou in je kracht om je eigen droom te realiseren. Heb jij een goed plan voor een beter voedselsysteem? Wil je ondernemen in de meest bruisende omgeving? We zien je graag in The Village. Wil je meer weten? Kijk dan op village.flevocampus.nl. Yes, dat was The Village. Dan hebben jullie een idee, mooi, van wat er allemaal staat te gebeuren. Ondertussen hebben wij een fantastisch volle tafel. Bijna, Lotte, een hele rijke Flevolandse oogst staat hier op tafel. Ja, en schiet me nog één vraag te binnen, Sharon. Je gaat straks heel veel gasten ontvangen. Wie zou je nou het liefste nog ontvangen? Wie wil je nou het liefste nog even serveren? Wie zou je graag als gast hebben? Nou, er zijn heel veel mensen die ik te gast wil hebben. Gelukkig is Floriade internationaal en zou ik toch echt wel Jamie Oliver. Jamie Oliver. Ja. Laten we daar de lat leggen. Ja. Zeker. En uit eigen land? Uit eigen land? Ja. Mijn man. Hij is ook nog niet geweest. Ja. Anytime. Ja. Hey, vertel, wat heb je allemaal gemaakt? Ja, dit is echt Flevolands trots. Mm-hmm. Een beetje van Flevoland heb ik gemaakt.
We hebben natuurlijk de appels, vergeten groentes, de oesterswammen. Bouke zat hier net aan tafel. Dit zijn worst heb ik hier gemaakt met spelt. Van rogierspelt zit daarin. We hebben een uienkompot. Ja, het is echt geweldig. Het is echt ongelooflijk wat je met regionale producten kunt maken. Als je daar een beetje culinair creatief mee aan de slag gaat, zoals Sharon heeft gedaan. Nou, dat vind ik ook wel vanuit de Flevo Campus bezien. Ja, de mogelijkheden zijn eigenlijk eindeloos. Met toch een relatief beperkt aantal ingrediënten. Dit is vrij beperkt, ja. Want we koken bij Foodforum echt seizoensgebonden. En ieder seizoen wil ik eigenlijk onze gasten weer verrassen met nieuwe producten. Vandaar dat ik hem zo beperkt mogelijk hou. Maar toch met heel veel smaken. Ik zou bijna zeggen, laten we een kookboek gaan maken. Ja, goed idee. Allemaal nieuwe plannen naar aanleiding van dit programma. Hartstikke mooi. Ja, goed, dan is het volgens mij tijd om zo meteen voor onze toast uit te brengen voor deze officiële opening. Maar niet nadat ik iedereen heb bedankt. Zowel voor het kijken als onze gasten die hier allemaal aanwezig waren. Mocht je nou iets willen met het Food Forum, dan is Ellen Tijkotte degene die je daarvoor moet hebben. Het e-mailadres verschijnt zo meteen in de chat, dus dan kun je haar mailen. En weet dus dat we in principe vanaf nu geopend zijn voor 3 dagen in de week. Nog even ingepakt, over een week of 2 uitgepakt. En vanaf september voor 5 dagen in de week. En in de mail dadelijk, die na afloop van dit programma naar jullie toe komt, krijgen jullie allemaal een bon om lekker hier een kop koffie te komen drinken. Dus komt dat zien, zou ik zeggen. En iedereen bedankt die een bijdrage aan dit programma heeft geleverd. Want ik vond het ongelooflijk leuke, enthousiaste gasten. En ik weet zeker dat we een heel leuk programma in Food Forum gaan draaien. Dat denk ik ook. Ja. Goed. Nou, met die woorden moeten we volgens mij even toasten. Dank jullie wel. En tot de volgende keer, Food Forum. Dankjewel. Cheers. Cheers.